Goedemorgen allemaal. Na zo'n mooie lied heb ik mij gerealiseerd. Daar is een bekende lied wat de Marius Stormlied is. En met kinderwerk laat ik het altijd zingen. Kennen jullie dat lied? Dit is de dag. Maar wij gaan hem op een bijzondere manier zingen. De mannen beginnen. Dit is de dag, maar als je zingt, dan staan jij. Dus de mannen staan, dit is de dag, en dan ga je zitten. Afwisselend, mannen, vrouwen. Dus dit is de dag, dit is de dag. Dus dit is de dag, mannen gaan staan, zitten, vrouwen. De tweede keer, dit is de dag. En wanneer wij samen dat regel zingen, dan staan wij allemaal in zingen. Jullie moeten maar mij in de gaten houden. Maar dit is de dag wat de Heer ons geeft. Kom, wij zingen dit. Hij heeft hem daar. Ja, kom maar. Oké, nee, mannen. 1, 2, 3. Dit is de dag. Dit is de dag. Die de Heer ons geeft. Die de Heer ons geeft. Wees daarom blij. Wees daarom blij. En zing verder. En zing verder. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verder. Dit is de dag. Dit is de dag. Die de Heer ons geeft. Ik ga hem iedere keer laten zingen als ik zie jullie beginnen. Zo te... Dus als ik net zeg, dit is de dag, kom. En dan weten jullie, oh, iemand zit te slapen. En dat is verder ook belangrijk, omdat het zo'n belangrijk onderwerp is. Dus, even kijken, waar is mij? Hier zijn. Wij hebben al 2 ochtenden samen heel veel dingen besproken. Zware onderwerp, maar ook een mooi onderwerp, het evangelie. Maar goed, leg dit nou uit aan een 8-jarig kind. Nou, dat is nogal iets. Hoe leg ik het uit aan een kind? Omdat ik zie, zoveel mensen kunnen dit niet doen. Wij praten overloos over God. Dit moet jou maar gegeven worden. Ja, dat is waar. Dat is waarheid in de Bijbel. Maar is dit wat de Heer ons leert? Ga de wereld in en verkondig, dit moet jou gegeven worden. Nee, je moet het evangelie uitleggen. Je moet het uitnodigend uitleggen en zeggen, stel jouw vertrouwen op de Heer Jezus. Pak iemand aan de hand. Nou, daar zijn gevaren en ontwikkelingen, heb ik gedaan vorige keer. Maar wat is de grootste gevaar? Wat zijn de gevolgen? De gevolgen in Nederland is dat aan de ene kant een heleboel kinderen zeggen, ja, ik geloof in de Heer Jezus en hij leeft als heiden. En aan de andere kant, ja, is het voor mij. Mag ik, durf ik de Heer Jezus geloven? Dit zijn gevolgen en trends van het evangelie wat verkondigd wordt. Met een of ander, ja, bril op wat ik moeite vind in de Bijbel. Daar zijn gevallen. Ik ga vandaag ook iets noemen. De rijke jongeling. De Heer zegt, kom, volg mij. Hij heeft uitgelegd. En dan keert die persoon om en hij liep weg. Dit gebeurt. Maar jij moet in staat zijn
om op 'n eenvoudige manier het evangelie aan iemand uit te leggen. En niet taal Kanaans praten, gewoon eenvoudig. Hier zit 'n kind naast jou. Wat doet jy as jou kind kom sê, papa, hoe geloof ek? Gaan bid maar. Ek vind dit wreed. Dis waar, maar kom, ek gaan saam met jou bidde en wij vragen die Here en ek maak die Bybel op en ek laat jou sien wat ek geloof en wat het evangelie is. En dat ontbreekt. Ik heb het genoemd, kinderen haken af van het geloof, dan na een poosje. Dat heb ik bij vorige keer behandeld. Wie van jullie kennen familieleden, mensen in de kerk, mooi meegekomen en ik wil anders zien. En dan hier 18, 19, 20 jaar. Wie van jullie kennen mensen die uiteindelijk de weg gaan op een heel rare manier zoals David? Ja, ik zie. Wie van ja? Waarom? Daar is een waarheid dat partijmensen het evangelie niet begrijpen of niet de diepgang heeft, de zaad van het woord. Nee, is maar in de dak af. Anderen wordt onderdrukt door de wereld. Dat is tussen de onkruid. Dit gebeurt. Maar wat is dit jammer dat iemand afhakt omdat wij de oorzaak zijn. Omdat hij het niet goed begrepen heeft. Of dat wij valse leringen brengen. En dat wij zo iemand eigenlijk wil weghouden van de Heer Jezus. Want het is alleen maar net die wij denken mensen zijn. Ik heb een geval gehad waar een meisje overleden is. Mijn dochter. En het werd, zoals ik het begrepen, in de dienst gezegd, ja, de vader gelooft al, en nu zijn daar 6, 7, 8 in de gemeente, dit kan niet, dat is nou één reeds tot geloof, de rit heeft geen kans bijna. Wat een belachelijkheid. Dus dat is een wedijvering in ieder gezin voor de eerste die tot geloof komt, en de rest, sorry, ik ben eerste. Nee, de Heere wil het hele gezin bij hem brengen. En nou wil ik voor jou zeggen, jouw gezin. Er zijn kinderen die niet in de Heere geloven. Maar hij wil jou gebruiken. Dat het evangelie overgaat. Heb jij bewogenheid om dit te brengen? Heere. En nou kom ik bij wat ik eigenlijk wil zitten. Ik denk, hier kan vanochtend mensen ook zitten. En zeggen, Heere, ik weet nog niet of ik helemaal daarbij ben. En voor mij is dit een van de eye-openers. Dat wanneer wij kinderevangelisatie ons cursus geven. En wij gaan het evangelie behandelen. Dat na het evangelie daar zoveel mensen die jaren in de kerk zitten voor mij zeggen. Nu snap ik het eerst. Ik hoop hier zijn, van jullie ook, als je nog niet geloofszekerheid hebt. En dat is wat met Luther gebeurd is, toen hij rechtvaardiging door het geloof begreep. Een wereld veranderen. Waar hij altijd gekropen heeft voor de Heere, de trappen op en iedere 3 minuten zijn zonde beleden, begreep hij wat rechtvaardiging door het geloof is. En daarom, wanneer ik vandaag kom bij de witte bladzijde, moet je heel goed luisteren. Want er zijn 2 manieren hoe jij dit uitlegt en hoe de meeste mensen het uitleggen. En de kinderen gaan in een spiraal naar beneden en ze zitten met geloofszekerheid. En ik hoop dat jullie het gaan snappen. Ik heb zelfs nu aan Tineke gevraagd. Gooi die blaadjes weg. Het is weer verkeerd gegaan. Ik krijg kleine, andere gele bladjes met een harkje op een plek. Ik zeg, dit moet niet het hart zijn, dit moet een kleed zijn. Gooi weg. Dus, wat is het evangelie? En dan krijg je kinderen, ja, dus alles goed. Het gaat goed met mij geestelijk. Maar uiteindelijk
gaat het fout. Ik wil laten wij net de Bijbels open doen bij Mattheüs 18. Op dat moment kwamen de discipelen bij Jezus en zeiden: wie is toch de belangrijkste in het koninkrijk van de hemelen? Nou, kun je zien, hier staan de discipelen, de volwassenen, ruzie te maken. Wie is de belangrijkste? En de Heer Jezus riep een paidion. Dat is een kind van, gewoonlijk de meeste wordt het gebruikt van een kind 6, 7, 8 jaar oud. Hier staan de grote discipelmannen. En de Heer Jezus zegt: kom hier jongen. En hij kent dat jongen of meisje. Ik zal straks zeggen waarom. En nou gaan hij een objectles geven. Begrijpen jullie een objectles? Een les is, jij neemt een voorwerp. Ik wil nou iets onderwijzen over reinheid, schoonheid. En ik laat het schoon water laten zien. Maar als het een vieze glas is, dan gebruik ik dit als voorwerp. Jezus riep een kind. Daar staat het kind. En nou moet je het goed vasthouden, want de theologen gaan voor jou pakken hierop. Daar staat een kind en de Heer Jezus gaan onderwijs geven aan de hand van zijn object. En een object moet kloppen. Dus ik kan niet voor jullie aan de hand van dit leren wat is wit. Nee, ik moet iets anders pakken wat wit is en dan kan ik daarover praten. Dus de voorwerp moet eigenschappen hebben wat je kan gebruiken om onderwijs te geven. Zeg, zoals jullie hier zien, dit en dit en dit zien jullie en dan maak je toepassingen. Nou roep hij een kind. En kijk wat zegt hij. En Jezus riep een kind bij zich en zette in hun midden en hij zei: voorwaar, ik zeg u, als u niet verandert. Het gaat over, als je niet omkeert, als je niet, ze kon ook zeggen bekeren, als je niet gaat anders denken. En wordt als de kinderen, en hier staat het voorbeeld bij hem. Zo moet je worden. Zult u het koninkrijk van de hemelen beslist niet binnengaan. En als jij zo op het evangelie waar wij zo hoog praten en alles. Het evangelie is niet te moeilijk, want het is God wat in iemands hart werkt. Of je 90 jaar oud bent en of je 6 jaar oud bent, dezelfde Heilige Geest moet werken. Of iemand snapt er in ieder geval niks van. En daarom is het ons uitdaging om het evangelie uit te leggen op het niveau dat de kind dit begrijpt. Kan de kind geloven? Absoluut. Nog aan de Heer Jezus verder. Wie dan zich zal veranderen als dit kind is de belangrijkste in het koninkrijk van de hemelen. En nou gaan jullie zien, ik geloof dat kind is zal tot geloven komen. Ik ga het straks bewijzen. Als jullie mannen, grote discipelen, niet veranderen en wordt als dit kind, gaan jullie het koninkrijk van de hemel in begaan. Spurgeon heeft gezegd, zij hebben gedacht, mensen, de discipelen, moet volwassen worden om het evangelie te begrijpen. En de Heer Jezus zegt, stop, jij moet worden als een kind om in te gaan. Dat is de andere kant om. Goed, nou gaan wij verder. En wie zo een kind ontvangt in mijn naam, die ontvangt mij. Wie van jullie zijn bij kinderwerk betrokken? Gaan handen. Nou wil ik jullie iets zeggen. Wanneer jij bij de Heer Jezus gaat komen, gaan hij zeggen, jij hebt mij ontvangen. Nee, Heer, dat kan niet. Wanneer je een kind in mijn naam ontvangt,
ontvangt jy my. Soos die mense wat iemand, ek was dors, jy het my water gegee. Dit is in dieselfde kategorie. Dit is nie die mees onbelangrikste werk. Dit is die belangrikste werk in die gemeente. Dit is nie kinders besig houde. Dit is om met die evangelie van kleins af hun verder te help. Wij doen postmortem met kinderen op 18, 19-jarige leeftijd, want wij hebben het evangelie niet gebracht van kindsbeen af. De belangrijkste is dat ik het de cursus in Zwitserland gedaan. Als predikant, mede-collega gehad, ging terug naar Zuid-Afrika en ik zei tegen hen, voor de volgende 6 maanden ga ik 's oggends niet preken. Kerkraad, wat is dit nou? Ik zal iedere avonddienst doen, ik zal een serie doen en alles, maar 's oggends, nou wat gaan jij 's oggends doen? Ik ga een crash houden. Ben je gek geworden? Nee, ik ga investeren in de belangrijkste, in de gemeente. Mensen, dit is zo belangrijk. Nee, zeg hij dit. En wie zo'n kind ontvangt aan mijn naam, die ontvangt mij. Maar wie een van deze kleine, en hier komt de theologische discussie. De Heer Jezus is bezig nog om de hand van zo'n kind verder te onderwijzen. Hij gebruikt dat woordje, mensen, wie van jullie hebben Veritas gedaan vorig jaar, dat ik net zien, ja. Nou kijk je, dan zie jij dit kind, deze, rechtdoor tot bij vers 14. Hij praat nog steeds van zijn voorwerp. En hij geeft nog steeds onderwijs. De meeste theologen gaan en zeggen, ja, nu praat hij van jonggelovigen en algemeen. Maar hij zegt, deze, hier naast mij, dat ukkie. En hij gaat verder. Dit is een kleiner, ja, is een kind hier. Dan gaan wij het vergeestelijken. Hij is heel concreet bezig. En hier komt het nou. Maar wie een van deze kleinen die in mij geloven. Je ziet, mensen geloven, die kinderen kunnen tot geloof komen. Dan maken ze het geestelijk. Maar de Heer Jezus zegt, wie een van deze, wie is mijn voorwerp? Die in mij geloven daar is pisteuo, het woord wat van allemaal die tot geloof komen gebruikt worden. Dat kind was een kind wat echt in de Heer Jezus geloofde. Nou, hij zegt eigenlijk, hoi jongens, kijk uit wat jullie hier doen. Jullie maken ruzie. Wie de grootste in het koninkrijk komt, jij moet als dit kind worden om het koninkrijk in te gaan. En hij geloofde mij, hij zei al, waar zijn jullie? En dan gaat hij en zegt, geloven doet struikelen. Mensen, wij laten kinderen struikelen. Nou is daar een hele beweging vandaag de dag wat kinderen eigenlijk verafgoden. Ja, nee. Maar kinderen zijn voor God zo belangrijk dat je het evangelie aan hen ook moet uitdragen. Maar alsjeblieft niet denken, oh, dat is zo moeilijk. Dezelfde Heilige Geest die een 80-jarige, een 70-jarige, een 18-jarige en een 6-jarige tot geloof brengen, moet daar ook werken. Dit gaat op de waarheid wat die persoon begrijpt over het evangelie. En weet je hoe wij dit laten struikelen? Wij kunnen het niet overdragen. Daar zitten wij. Wij kunnen niet het evangelie op een eenvoudige manier uitleggen. En ik ga nou straks met jullie principes doornemen. Ja, dat oud woordloze boekje, dat is een hulpmiddel. Ik ga alles al over nog zeggen. En je hebt het, oh, ik ken hem al. Nee, je ken hem niet, want de witte bladzijde gaat het fout. En aan het einde gaan jullie met elkaar dit behandelen. En ik ga zo langs lopen. Als ik zie, nou gaat de witte bladzijde, dan ben ik daar om te luisteren. Het is zo belangrijk.
En dan zegt hij weer de wereld, struikelblokken. En hoor je wat zegt de Heer Jezus? Voor dat kind, weet wij, hebben alle pedagogische onderwijs. Oh, je moet niet te zwaar voor kinderen zijn. Hier, luister wat praat de Heer voor een Paidion, wat hier naast hem staat. Weer de wereld, vanwege al haar struikelblok. Want het is noodzakelijk dat er struikelblokken komen, maar weer de mens door wie de struikelblok komt. Als u dan uw hand of uw voet u doet struikel, hak hem af, werp hem van u weg. Het is beter om kreupel en vermink en het leven in te gaan, dan met 2 handen of 2 voeten en het eeuwige vuur verworpen te worden. Zeg hij het voor een kind? Ja. Dat is niet goed pedagogisch. O ja, dus Jezus zit daarnaast. Zal ik aan zo'n klein kindje zeggen, we gaan in de vuur? Nee. Ik zal zeggen, dan wordt hij altijd van God gescheiden. Maar de hel, gaan die straks horen, is deel van dit evangelie. Dat je van God voor altijd gescheiden worden. Want ach ja, ik geloof niet in de Heer, maar ja, allemaal komt goed. God is liefde, dat heb je gehoord van David. Wat is zijn achternaam? Van de volks, ja. Allemaal gaan helemaal toe. Struikelblok. En dat is waar het vandaan komt, al die lijnen. Goed. En dan zei ze je hand in je voet laat strijken, oog, en dan zei pas op, vers 10, dat u niet een van deze kleine veracht, want ik zeg u dat hun engelen, een van deze kleine, kijk niet neer naar de kinderen, veracht hen niet, want hun engelen, wat zegt de Heer dan? Dus waar het gedachten komen, iedere kind heeft een bewaar engelen, nee. Hij wil eigenlijk zeggen, iedere gelovige heeft een engel, want de engelen zijn voor ons dienst. Ze zijn boodschappers tussen ons, zij dienen ons. Zij ook, of hij ook. Dus niet de klasse kleiner. Want ook zij, engelen, heeft toegang tot de Vader. Maar jij ook, ik ook. We gaan enge tijden, wat Arjan gedeeld heeft. Maar mensen, dat is een God. En hij heeft engelen gestuurd. En al gaan wij door moeilijke dingen, wij zijn zijn kinderen. En ik wil hier iets zeggen aan al die mensen waar de christenen zo wil onderdrukken. Kijk uit. Raak niet Gods kinderen zomaar aan. Zonder zij toelatende wil. Want hij. Als ik nou daar ga en een van jullie kinderen een paar klappen geven of zoiets. Dan weet ik heb een blauw oog en alles, begrijpen jullie. God voelt nog meer zo over zijn kinderen, maar hij laat soms toe dat wij gaan lijden. Maar hij is bij jou. En dan gaat hij verder, engelen, en dan, want de Zoon des Mensen is gekomen om zalig te maken wat verloren is. Dit is zijn hele doel. En nou moet jij beginnen begrijpen. De Heer Jezus is niet om te komen en te zeggen, nou, ik weet nog niet wie van die mensen. Hij is gekomen om verlorenes zalig te maken. Dus, hoe gaan wij kinderen tot struikelen zijn? Wij nemen de verkondiging van de boodschap niet serieus. Wij denken dus niet voor hun. We stellen een verkeerde voorbeeld. Jouw leven. Wij verkondigen het evangelie verkeerd. Wij entertainen de bokken en hoeden de schapen, zoeken de verloren schapen niet. Dat is wat Spurgeon gezegd heeft. Wij zijn niet hier om. Vaak hoor ik, oh, kinderevangelisatie en nog is de tentactie prachtig. Maar dat is een entertainmentactie. Het evangelie wordt niet gebracht. En vaak krijg je iemand wat door ons opgeleid is en hij wil de evangelie vertellen. En dan wordt het verteld, dan zeggen ze, oh, het is zo zwaar. Kinderen moeten nou horen, ze gaan verloren als zij niet in de Heer Jezus geloven. Ja, wat denk je? Maar gaan ze slapeloze nachten krijgen. Ik gun het hen. Liever nu, als eeuwig in de hel, slapeloze nachten te hebben. Hoe je dit vertelt is ook belangrijk.
Maar de waarheid van het evangelie is te belangrijk. Vorige keer heb ik behandeld, en dit grijp ik nu omdat dit aansluit bij ons woordloosboek. Wat jij over God gelooft, beïnvloedt hoe jij over jezelf denkt. Nee? Kun je het onthouden? Het was een maand geleden ongeveer. Wat je gelooft over jezelf en God, ja, beïnvloedt hoe jij over God, over zonde denkt. En wat je over deze 3 dingen denkt, beïnvloedt hoe jij over verlossing denkt. Hoe wordt iemand gered? Zowel hoe iemand verlost wordt en hoe een verloste leven uitziet. Zonde zouden er gevolgen zijn als iemand deze principes gaan omruilen? Nee, er zijn behoorlijke gevolgen. En daarom, als wij straks het evangelie gaan uitleggen, dan komen wij bij God, wie jij bent en de zonde, wie Jezus Christus is en de rechtvaardiging door het geloof. Een groene bladzij is wanneer een kind wel zijn vertrouwen op de Heer Jezus gesteld heeft, hoe je hem verder helpt met groei. Weet, Bijbel lezen, bidden enzovoort. Dit is hoe wij ook, wij hebben 2 cursussen, 12 avonden. Die een is verdiepingscursus kinderevangelisatie 1, VCK. Wat is het evangelie? Hoe breng je het in de Bijbel vooral? Hoe leer je Bijbelteksten aan met het evangelie, evangeliseren? Jullie eerste module, 12 avonden. De tweede module is, hoe help ik een gelovige kind nu verder? Met Bijbel lezen, getuigen enzovoort. Dat is precies dit. Dus God, de mens, zonde, verlossing en dan de vrucht wat daaruit komt wanneer het evangelie begrepen wordt. Hij bekeert zich en hij gelooft het. Nou, de implicaties. Ik heb dit ook vorige keer genoemd. Wij gebruiken terminologie wat ik denk niet terug te vinden is in de Bijbel. Hoe neem ik Jezus als persoonlijke verlosser aan? Vraag hem in jouw hart te komen. Een van onze collega's heeft een poosje geleden gezegd van, toen zij dit zegt, wil jij Jezus vragen om jouw hart te komen? Toen zei nee. Oké, ferm. Maar hoe komt Jezus nou hier in mijn hart? Snap jullie? Dat is hoe kinderen denken. Heel concreet. Ik ga eerder zeggen wat de Bijbel zegt. Bekeer jou. Keer jou om tot de Heer Jezus. Geloof het evangelie. Of stel je vertrouwen op de Heer Jezus. En ik ga daar ook op terugkomen. Hoe jij een heel belangrijke manier dit ook kan roepen. Roep hem aan. Romeinen 10 vers 13. Ieder die de naam van de Heer aanroept zal zalig worden. Roep hem aan. Zeg, Heer, red mij. Maak mij uw kind. Enzovoort. Volg mij na, discipelschap, kom op. De Heer Jezus zegt, ga achter hem aan. Niet achter de wereld en de andere dingen, maar volg hem. Dit zijn allemaal Bijbelse manieren. Neem jouw kruis op, gehoorzaam hem. Al is het moeilijk. Stel je vertrouwen op de Heer Jezus. Moeilijk hier, dus je moet veranderd worden, ja. Het is niet, oh, ik begrijp het alles, maar de Heer gaat je leven veranderen. Wedergeboorte. Nou, de vrucht op het evangelie is niet, en ik lees het weer vorige keer behandeld, want ik wil nou aansluiten en nu gaan wij beginnen ook. Een keuze voor de Heer Jezus. Een zondaarsgebed, is niet het. Het aannemen van de Heer Jezus, maar een zondaar die zijn verloren toestand begrijpt en Christus omhelst, die zijn enige hoop tot zaligheid is. Kan een kind het doen? Ja. Kan volwassenen het doen? Ja en nee. Het is iets wat de Heer in het hart geven. Maar het groeit ook. Ik wil jullie vragen, toen jij tot geloven kwam, ja, toen besef je, ja, ik ben een rotzondaar. En nu? Ja, als ik naar mijn leven kijk, dan denk ik nog, Heer,
uw genade word groter, maar ek sien ook al hoe meer my sonde, my sondige vlees wat aan die een kant toe hoe dit is, maar ek sien uw genade, daar's 'n groei. Nie van, ek ben 'n sonderjaar, pleit, nou is dit verby en ek heb geen las meer. Nee, dan begint de strijd. Galate 5, gees en vlees. Want zoals Kolossense 3 zegt, mannen wat veritas, vrouwen wat het gevolgd hebt, leg af, trek aan. Nee, het is een proces daarna ook. De inzicht begint, maar een kind begrijpt het. Ja, ik kan mij nog vooral één meisje herinneren in Zuid-Afrika in een tent. En wij hebben het boekje uitgelegd en na de tijd wil zij praten, maar zij zat te janken. Wacht, wat is nou hier aan de hand? Zij zegt, ik doe de Heer Jezus zoveel verdriet. Ik doe zoveel zonde. Zo. Nou, 7, 8 jaar oud. De Heer kan het geven. Moet allemaal het zo hebben? Nee, je krijgt ook een jongetje, ja, ik ben zonde. Doe het. Weet het. Neem de Heer Jezus aan en zien, dan gaat zijn leven. Dan gebeurt ook dat, zoals met de rijke jongeling, hij gaat de andere kant op. Het kan gebeuren. Maar nou ga ik niet het evangelie aanpassen of het niet doen, want hij is nog niet gereed. Ik weet niet wie is gereed. Ik behandel met iedereen het evangelie. En dan komen wij bij de kern. De discipelen zeggen ook, Heer, maar hier, die jonge man, hij wil eeuwig leven hebben en stuur hem weg. Dan wie kan gereed worden? Dan zeggen ze, heel duidelijk, wat voor de mensen onmogelijk is, bij God mogelijk. En nou wil ik vandaag voor jou zeggen, het is voor God mogelijk en hij wil ook kinderen bereiken, maar hij wil jou ook misschien gebruiken daartoe. Maar als jij al een struikelblok bent omdat je het niet gelooft, ja, je weet wat de Heer Jezus zegt. Als jij zo daarover denkt, hak maar je hand af, of wat ook al. Want het is een struikeling. Hak het af, zeg nee, dit is niet wat de Heer wil. Wij zien Zacchaeus weer aan de andere kant, hoe hij tot geloof gekomen is. En vorige keer heb ik denk ik niet dit verhaal verteld van Rick Holland in Chicago. En ik wilde het hiermee beginnen om voor jullie te laten zien. Dat is een jongman, hij is een voorganger. Hij ging van Los Angeles naar Chicago, wordt hij gevraagd om 2 jaar de jeugdbediening te leiden. Nou, hij kwam daar de eerste keer en daar zat zo'n 77 jongelui. En hij wil met een bijbelstudie doen. En hij gaat het leven van Daniel doorwerken. En daarachter, weet jullie, lage mensen, weet ze, leggen ze op een nek, weet. Nog niet tijd van mobieltjes, maar ja, zitten praten en dingen. En hij heeft alles gedaan. Die tijd heeft hij niet PowerPoint, hij heeft gewoon die overhead sheets. Wie weet wat het is? Jullie zijn de oude mensen hier. Maar hij heeft dit en hij heeft de Bijbel. Hij vroeg ook wie heeft de Bijbel hier, want hij heeft gezegd we gaan Bijbelstudie. Niemand meer genomen is. Een paar, je weet. De tekst daar en hij begon. Maar de mensen daarachter. En hij was overwegen en hij stopte en hij ging daar en hij zei, sorry, is nou niet op jullie, jullie doen het prima, maar. Hij zei, willen jullie hier zijn? Als het Bijbelstudie is niet. Hij zei, ga maar. Stoer stond ze op en helft van de hele groep liep. Oké. En hij begon verder gaan. Volgende keer. Van 77, 25, 12. De volgende keer. De kerkraad, kom hier. Wij hebben jou gebracht om de jongens te bereiken, niet weg te sturen. En toen zei hij de volgende. Ik kom niet bokken van Spurgeon aanhaling, entertainen. Ik kom de schapen en de verloren schapen zoeken in voeden. Toen hij 2 jaar later wegging, zaten er daar 150. Met de Bijbel open. Maar totaal andere jongelui. Die groep, kerngroep, maar meer wat kon. Hou op
om kinderen de eeuwige hel in te entertainen, sonder om hun het evangelie te geven. Gaan wij ze kwijtraak? Ja. Die Here Jezus het op een gegeven moment allemaal kwijtgeraakt, behalve de 12. Hou op dat management jouw leven beïnvloedt. Hoeveel? Hoe gaan ik strategieën uitwerken om allemaal te houden? Jij kan geen mens vasthouden. God doet het. En hoe doet hij het? Door zijn woord. Het geldt voor de kinderen ook. Maar dan komen ze niet. Ja, dat is de werkelijkheid van dit evangelie. Helaas. Ik zeg niet, je moet allemaal zeggen, ja, binnenkomt, doen jouw pakje aan, zit. Nee, het zijn kinderen. Jij doet ook leuke dingen, maar het evangelie wordt verkondigd. Ik had een katholieke meisje, zo 11 jaar, 12 jaar, op ons club. Ze kwam 1 keer, maar zij zei na de club, zij zei, oei, jullie zijn direct. Oeps, wat doe ik nou? Wat bedoel jij? Ik ben of gelovig of niet gelovig. Ik zeg, ja, dan zijn wij direct, want dit is de Bijbelse boodschap. Zo, zij ging uit, maar ze kwam een hele jaar nog. En zij zat zo te luisteren. Ga ik zeggen, oh, ja, dit is nou zo direct, ja, je weet. Ja, zo bedoel ik het niet, dat is hoe wij zijn, je weet. Ik moet nou gaan op, het is de boodschap. En liefde, ja, maar ik wil je helpen om niet in dat groep, maar de andere groep te worden. Dat die gelovig worden. Ik heb zelfs een club gehad waar het chaos was. Duivel was ongelooflijk. En ik zei, stil! Nou zitten jullie. Ja, dat kennen ze niet, dat is Zuid-Afrikaans, je weet. Maar goed, daar gaan zitten ze. En ik vroeg ze, waarom denken jullie houden wij een club? En toen zei ik de volgende. Wij houden een club omdat wij ons zorgen maken dat jij voor eeuwig verloren gaat. Dit club is om jou te helpen om meer kennis over de Heer Jezus te krijgen en hem te gaan geloven. Als je dit wil doen, mag je volgende keer terugkomen. Maar jullie gaan allemaal nu naar huis. En jullie gaan daarover nadenken. En dan komen jullie terug, als je wil. Ik ben niet normaal, nee. Het was de woensdag, de zaterdag. En er was 1 jongetje, ik ga niet zijn naam net M noemen. M staat voor de deur, hij kwam vaak langs, een karweitje voor ietsje, zinkje of wat ook al. Dan neemt hij flessen of hij neemt de papier of zoiets. Ik moet eerlijk zeggen, ik was er redelijk een beetje boos op de kinderen, want ze waren onhanteerbaar. En hij staat daar en zei, M, wij hebben geen karweitje voor jou vandaag. Ik kom niet om een karweitje te doen. Maar wat kom jij doen? Hoe kan ik in de Heer Jezus geloven? Hij kwam en ik kon dit boekje met hem behandelen. En toen ik aan het einde kom, zeg, wil jij tot de Heer Jezus bidden? Ja. Hardop, theologisch nee, maar zo puur. Nam mij de Heer aan. Geloof hij in hem. Raak los van de sociale wetenschappen die ons voorschrijven hoe wij het evangelie moeten brengen. Want wij denken als wij het zo brengen, dan gaan ze reageren. Nee, focus op hoe ernstig, duidelijk jij het evangelie aan kinderen wil overlaten. En laat de resultaten aan God over. Nou, dat is een verschil tussen kinderen te zegenen en dit. Nou komen wij. Wat is het evangelie? Wat is je associatie als je zegt, nou, wij hebben vorige keer gesproken, ook het evangelie, heel veel gesproken. Maar kan je het aan een kind uitleggen? Hoe zou jij dit doen? Waar begin jij? Nou moet je in je achterhoofd doen. Wij geloven, je begint bij niet, jij bent zo special, jij bent zo geweldig, jij bent
waardevol voor God. Nee, wij allemaal zijn doemwaardig, want we hebben reeds onwaarheid verkondigd. Je begint bij wie God is. En dan ga je over naar zonde. Wie jij bent. En dan ga je over naar die Heer Jezus. En dan, als je de inhoud zo gebracht hebt, kom je bij een punt waar jij zegt, wil je vertrouwen op hem stellen. De geloof, rechtvaardig in het geloof. En dit gaan wij nu behandelen. En je moet goed luisteren, want jij gaat het met je buurman of buurvrouw aan het einde doen. Dus. Wij beginnen het evangelie bij de mens? Nee. Niet door speciaal, parel, bijzonder, waardevol. Nee, wij beginnen met God. Wie hij is, vooral ook zijn andersheid. En wat hij gedaan heeft. Dan wil ik hier duidelijk beginnen, net om te zeggen, ik ga jullie geen methode aanbieden. Want het evangelie is geen stappenplan. Ja, als je nou zo doet en dan gaat een kind geloven. Wij proberen structuur aan te geven waarover jij met een kind kan praten. Als een kind naar je toe komt, wat moet ik geloven, wat moet ik weten. Dus geen methode, geen stappenplan, maar duidelijke waarheden wat de kind moet begrijpen. Ik ben al met als iemand, wil ik zo zeggen, je komt bij de donkere bladzijde, dus de zonde, en de kind snapt al niks van, dan kun je niet verder gaan. Waarvan wil hij dan gered worden? Hij moet begrijpen wat je uitlegt. En als hij het niet begrijpt, dan moet hij maar daar blijven hangen en verder praten. Zeg, wij gaan volgende keer verder of zo. Deze waarden moeten in uw programma, nou als je kinderwerk doet, moet jij in jouw programma ook, zondagschool, alles, moet die waarheden herhaald worden. Ze moeten dit begrijpen. Wie is God? Wie ben ik? Wat is Jezus? Wat dit hij kwam doen? Wie is hij? Wat? Enzovoort. En ook als een kind in de Heer Jezus wil geloven, moet hij dit begrijpen en moet de Heilige Geest dit woord gebruiken om het kind tot geloof en bekering te brengen. Daar komt een ommekeer. Het is niet het. Nee. Ik denk aan een jongetje. Hij was omtrent 9 jaar oud. Na de club zagen wij zijn leven veranderen. En ik vroeg hem, Daniel, jij hebt veranderd? Ja, hij heeft zijn vertrouwen op die Jezus tijdens een kamp gesteld. Maar we zien de verandering. Toen heb ik hem ook verder begeleid. Voor 2 jaar. Samen stille tijd. Boekje lees je Bijbel, wat ik vorige keer gezegd heb. Nou is hij mijn schoonzoon. Kijk uit, je weet niet aan wie jij werkt. Dat is misschien een Paulus zie. Dat belhammer. Ziet de Paulus. Niet alleen de lievelingetjes. Breng het evangelie. Goed. Wij gebruiken kleuren en dit komt nogal van Spurgeon. Spurgeon heeft kleuren gebruikt in zijn kinderwerk. Want wat is het voordeel van kleuren? Een kind kan nog niet lezen, maar hij kan al heel vroeg kleuren herkennen. Dus je kan het evangelie al heel klein uitleggen aan kinderen. Goud gaat over God, zwart, nee, donker, duisternis, praat niet van zwart. En de reden is dat daar kan misschien een kind voor jou zitten en hij is donker, hij is blas, hij is misschien Midden-Oosten of zwart, hij komt uit Afrika. En dan denk je, dat is geen hoop voor mij, ik ben van nature zwart, kijk, ik verander ook niet, begrijpen jullie? Maar de Bijbel gebruikt niet zwart. De Bijbel gebruikt eigenlijk rood als zonde. Al was je scharlaken zo rood als, nee, je zonde al zo rood als scharlaken. Dus duisternis gaan wij straks uitleggen waarom wij dit gebruiken. Het hart van het evangelie is Jezus Christus. Verlossing of dan rechtvaardiging door het geloof en groei. Goed, wij gaan beginnen gewoon met de eerste. Nou wil ik jullie laten zien, jullie hebben alles, kan ik een van de steensels, jij hebt het hier op jouw schoot, dan kan ik zo, ja. Op jullie steensels, op bladzij 1 vanaf B, is wat ik nu behandel.
Dus de punten, alles ga jij terugvinden daar. De tweede ding, helaas is daar iets misgegaan. Niet allemaal heeft zo'n bladzijde, zo'n gele. En dit is een beetje iets wat ik graag wil dat jullie gaan kijken. Als je hem niet hebt, kijk nu naar iemand die naast jou zit met zoiets en neem hem af. 2 bladzijtjes, 2 foto's. Dan heb je. Wie heeft niet 1? Wil je gauw afnemen, dan kom het zo terug naar jou. Goed. Zet nou eerst de gele bladzijtje weg. Dit ga jij nodig hebben, dus jouw speaknote strak. Als jij met jouw buurman of buurvrouw gaan praten. Dus zet het nou eerst weg. Kijk nou maar naar de steensel. Dan op de steensel van bladzij 3. Daar gaan jij nou niet ook naar kijken. Ik attendeer jullie daarop. Daar is een denkbeeldige, mogelijke, waarschijnlijke gesprek wat je met een kind kan hebben. Wat het woordloos boekje en alles hoe het is, een kinderlijke taal uitlegt. Dus daar komt alles wat ik nu ga zeggen voor jou gegeven. Meer kan ik niet doen, dan is het it's on your hands, zou ik zeggen. Nou weten jullie wat jullie in handen hebben. Nu gaan wij naar de eerste bladzij, daar gaan wij behandelen. Dit is belangrijk dat kinderen begrijpen wie God is. Ik ga iedere keer op van die eerste kleuren dingen zeggen, maar wij kunnen veel meer zeggen. Dus niet, ik mag daar nog niet over praten, want het staat niet. Dit is niet dit is een handreik. En een gesprek is vloeibaar. Jij bent onder het beheer van de Heilige Geest en je wordt geleid. En denk eraan. Als je zo gaat zitten denken, ik zit nou hier en hier zit Klaas naast mij, 8 jaar oud. Hij wil weten wie de Heer Jezus is en hoe hij kan geloven. Oké, en zo beginnen wij. Dan ga ik ook uitstapjes doen. Nou, Klaas, waaraan doet goud jou denken? Wie is Klaas hier? Zeg maar. Wat denk je gaan een kind zeggen? Waaraan doet goud jou? Wat? Ja, goud? Geld. Goud, zilver, juwelen. Maar ik heb niet gehoord. Goud. Ja, waaraan doet goud jou denken? Nee. Ja, ik praat nou met jou. Ik vraag je, wat is dit? Ik zal zeggen, welke kleur is het? Dan zeg ik goud en dan vraag ik. Waaraan doet goud jou denken? Nee? Geld, ja. Nog iets? Koning, ja, wij hebben altijd de gouden koets en die mag niet meer, nee. Maar een koning heeft een kroon ook. En is een koning arm? Nee, hij heeft heel veel. Hij bezit veel. Goud doet mij denken aan een koning. Maar dit is een bijzondere koning. Dit is de grootste koning. Dit is de koning van alle koningen. Weet, en dan kun je uitbreiden. Dit is de Heere God. Nog iets wat ik kan zeggen. Hij is rijk. Alles op de aarde is van hem. Dan denk je, hallo, ja, ik heb een man gekregen. Het is van hem, hij geeft het ook. Als hij dit niet jou gegeven, heb je het niet gehad. Maar weet jij wat is nog de mooiste?
Jij hoort eigenlijk ook van hem te zijn. Want hij heeft jou gemaakt. Scheppen. Interessant hoe vroeg jij al mogelijk kinderen gaan krijgen. Wat zo kijk, scheppen. Ik zie een boem. Oerknal, nee? Jij gaat niet nu met urenlange discussies, ja, wel eens niet. Dus wat God zegt in zijn woord, hij heeft geschapen. Hij heeft het gemaakt. En ik deel jou wat de Bijbel zegt, wat de waarheid is. Daaromheen, buiten zo'n gesprek kun je over gaan praten. Maar goud is ook zuiver. In Afrikaans, in Nederlands hebben jullie zo eerlijk als goud, nee? Maar weet jullie, in Afrikaans staat zo zuiver als goud. Wij weten meer van goud dan jullie, sorry, want het komt uit Zuid-Afrika, de goudmijnen. Maar het wordt gelouterd en alle, weet als je kijkt, alle grond wordt uit warmte en het kookt uit en dat is goud, puur goud, geen onzuiverheden. Maar weet jij, ook Klaasie, God kent geen verkeerde dingen. Hij doet niks verkeerd. Hij is puur, hij is rein. En niemand of niets kan dicht bij hem komen die onrein is. En dan kan je alles zo'n steekproefje doen. En jij, denk jij kan zomaar bij God komen? Als hij begint te begrijpen wat het evangelie is, gaan hij zeggen nee. Als ik zeg, goed zo, maar dan begrijp je waarom het gaat. Niemand kan bij God komen. De Bijbel noemt het, hij is heilig, hij is anders. Wauw, dat is iets die wij niet kennen. En dan moet u begrijpen, kinderen begrijpen niet altijd de terminologie wat wij gebruiken. En moet ik jullie zeggen, ze begrijpen ook niet liefde. En hij woont in de hemel. Is de hemel een plek? Ja, maar er is ook een andere dimensie. En weet jij, aan het einde gaan wij of allemaal, als je in de Heer Jezus gelooft, bij hem in de hemel zijn, of voor eeuwig van hem gescheiden zijn. Dat is de werkelijkheid. En dan ga ik over naar de volgende kleur. En nou vraag ik jullie, op grond van wat ik vorige keer ook gezegd heb, waarom ga ik niet hier over de liefde praten? Ik heb vorige keer gezegd, omdat de Bijbel, wanneer het evangelie uitgelegd wordt, niet begint bij de liefde. Dit is het hart, jullie hebben het gezien. Maar ik vind persoonlijk nergens dat de Heer, weet Paulus verkondigt, haalt bij Areopagus, jullie zijn zo'n speciaal, God houdt zo van jullie kop. Nee. Hij verkondigt wie God is. Want wij hebben, Romeinen 5 vers 8, nee, God bevestigt zijn liefde aan ons daarin dat Jezus, weet Christus voor ons gestorven is toen wij nog zondaren was. Niet omdat wij zo speciaal zijn, nee, toen wij zondaren is, heeft hij zijn leven gegeven. Maar de wereld heeft de liefde wat omdat liefde is. Nee? Omdat jij bijzonder is. En dat is precies wat de kerk overgenomen heeft. Omdat jij zo speciaal is. Omdat jij... Ja, ik heb al gehoord dat mensen zelf zeggen, God kon niet anders, want je bent zo waardevol, hij moest zijn zoon geven. Wat een belachelijkheid. God heeft geen verplichting gehad. Zijn liefde is puur, ondanks, het is de Bijbelse liefde. Wie wij zijn, is die Heer Jezus heeft vader en zoon daarover gesproken. Nou, dit wat ik nou hier, een stukje onderwijs, ga je nou niet aan een kind uitleggen. Luister, ik praat nou niet met jou over de liefde, want hij snapt niet. Gewoon dat jullie weten waarom ik niet hier over de liefde graag praat. Dit zegt niet dat er een situatie is waar een kind zo... Dat hij niet kan zeggen, maar weet jij gaat zien, hij is ook liefde. Het is niet regels, maar gaan tegen dat verhumaniseerde,
sociaal-wetenskaplike aanpakken wat wij hebben, gaan weer Bijbels denken. Misschien waarom wij zo weinig vrug hebben, want de Heilige Geest kan niet ons onzuivere evangelie echt gebruiken in het hart van iemand. Hij wil het woord horen. Nou, dan komen we bij de donkere bladzijde. Hij zegt, nou, weet je Klaasie, God is zo geweldig. Kan nog uitbreiden. Nog meer praten hoe geweldig hij is. En nou gaan allemaal denken dat jullie woordloos boekje fout zit. Nee. Nee, ik heb het. De donkere bladzijde is aan de achterkant. Waarom? Daarom. God woont in de hemel, hij is rein, hij is gewoon. Kijk hij naar jou, dan zie je jij wandelende duisternis. Zonde maakt jou dat je hem niet ziet. Zie jij God? Hoor jij hem? Nee. Daar is een scheidsmuur tussen jou en God. En de Bijbel noemt het zonde. Nou, wat is zonde? Nou, de eerste ding wat ik persoonlijk geloof dat je aan kinderen moet onderwijzen, vooral in onze samenleving. Zonde is rebellie tegen God. Maar tegen mama en tegen onderwijs, ik heb net vorige week meegemaakt dat de kind aan zijn moeder zegt. Moeder zegt, nou luister even mij. Nee. Oei. Rebellie. Dus de eerste wat een kind moet begrijpen. En je kan vragen, luister je altijd wanneer mama naar jou, met jou praat? Nee. Het is normaal. Het is normaal. Dit komt uit je hart. Wij moeten niet opkijken van onhanteerbare kinderen, want opvoeding kan ze niet het hart veranderen. Dus laat ik begrijpen, dit is hoe kinderen zijn. Dit is de oud natuur wat uitkwam. Goed, gaan wij verder. De tweede ding is het moeilijk om op te zondigen? Is het moeilijk om, als je weet je gaat straf krijgen, maar even te liegen? Nee, dit komt uit je hart. Ik vraag gewoonlijk van mensen wat met psychologie zitten en zeg ik, wij komen als een schone blad in het leven en zeg ik, dus jouw ouders moest jou opzij nemen ooit een dag en zeggen, ik ga je nu, toen je klein was, heel klein, ik ga je nu leren wat liegen is. En wat brutaliteit is. En wat al die dingen. Dit komt uit het hart. Jij wordt zo geboren, je komt zo de wereld binnen. Sociale wetenschap, een losse kind, hij moet zich ontplooien. De grootste probleem zijn de ouders. Hallo. Nee, uit je hart komen al die verkeerde dingen. Laat het kind het, hij moet het inzien. Ja. Volgende. Heb jij zondige dingen gedaan? Ja, nou, hopelijk gaan hij dat zijn. Maar, en dan vraag je hem, en denk je, ik doe verkeerde dingen. Dat is nogal verbazend. Het is universeel, dat zit overal. Mama doet verkeerde dingen, papa doet verkeerde dingen, de juffrouw doet verkeerde dingen. Wij allemaal hebben last van de zonde. En jij ook. Wat denk jij, doet jij verkeerd? Ik vraag nou niet jullie, maar laat hij iets zeggen. Ja, soms, mama vraagt, ik moet de kamer opruimen of ik moet dat voor haar doen en dan wil ik niet. Ja, dat is ongehoorzaamheid. Maar nou weet je waarom. En nou wil ik zeggen, als je misschien in kinderwerk zit en daar is een buitenkerkelijke kind, is dit soms zo een eye-opener. Waarom pes ik? Waarom doe ik dit? Waarom doe ik het? Oh, nou snap ik. Dat is iets in mij. En de Bijbel noemt het zonde. Dat is bijna als een ziekte in mij. Ja, dat klopt. En jij gaat dood daarvan. Dit is de reden waarom jij ooit een dag zal sterven. Dat is het gevolg van de zonde in jou. En je moet vergeven worden, maar dat zonde gaat niet weggenomen kan worden dat je niet gaat sterven. De gevolgen zijn klaar daar. Maar dit is de reden. Iemand vroeg mij net op de verdiepingscursus in Veenendaal 2 weken terug. Hij zegt, ja, nou, waar in de Bijbel staan dat wij allemaal als zondaren in de wereld inkomen. Nou, dat zijn
David bidt het in Psalm 51, Job zegt dit, maar ook allen hebben gezondigd. En zei, ja, maar de exegese, daar zijn niet meer eens, daar is meer de Joden. En ik zeg, oké, ga dan niet van hoofdstuk 3 naar hoofdstuk 6, vers 23. De loon van de zonde is de dood. Oh, dus niemand gaat dood, hè? Ja, allemaal gaan dood. En zelfs baby's ook. En zelfs fetussen ook. Dat is als gevolg van de zondeval. Als er zo niemand doodgaat. Dus, duidelijk. Maar nu komen we bij de pittige. Wat gebeurt? Wat al hoe minder vandaag in de samenleving en in huisgezinnen straf. God is rein, heilig. Hij kan niet zonde gewoon over het hoofd zien. Hij moet het straffen. Zo moet mama jou ook straffen. Maar weet jullie wat is te verdrietige? Wij leven van God gescheiden. En als ik ooit zo ga sterven zonder God, en zonder dat ik deze muur weg heb, word ik voor eeuwig gestraft. Ga ik de gevolgen van mijn zonde in de Bijbel, afhangend van de leeftijd van de kind, zal ik ook zeggen. De Bijbel noemt het de hel. Het is waar je niet gaan. Voor heel kleine kinderen zeggen, dan blijf ik altijd van God gescheiden. En ik kan nooit weer bij hem terugkomen, voor altijd. Is het eng? Ja, natuurlijk is het eng. Psychologie leert jou om te zeggen, oh, niks mag angstig geven. Dit geeft me, dit is angstig. Voor eeuwig. Dan moet niet je kind aanpraten dat hij schrikt of zo. Nee. Zoals dat je kind waarschuwt. Als je hier over de weg gaat, kijk uit voor de auto's. Oh, dat geeft hem angsten voor auto's. Nee, dat waarschuwt hem. Een auto kan hem omrijden en is hij dood. Dat is een waarschuwing. Goed. Nog 5 minuten. Nou vraag je misschien af, maar ja, wat kan ik doen? Ja. Maar God is heilig, alles dit, maar God is, waar doet rood jou denken? Bloed, liefde, ik heb ook al gehoord iemand zeggen, een stoplicht. Dat kan ook. Zeg en wat nog? Kinderen zijn heel creatief. Is daar dan geen hoop? Nee, God is ook liefde. En nu gaan wij kijken naar de liefde. En de rode bladzij. Ik wil bijna zeggen, hoef ik niet eens zo te behandelen, maar als 1 punt wat ik echt wil behandelen. Jullie weten wie de Heer Jezus is. Dus je gaat praten over, net als liefde in bloed, zijn persoon en zijn werk. Wat ga jij aan een kind wil overdragen dat hij, ja, de persoon van Jezus, wie is hij? Nu. Gods Zoon. Nog iets? Kan niet hoor? God zelf. Hij is God zelf ook. Hij is de Zoon van God en God de Zoon. Ja. Ja, goed. Hij was volkomen mens, maar hij is ook God. Dat begrijp ik niet. Maar dat is hoe de Heer hem geopenbaard heeft. Toen hij voor Pilatus stond, toen zei hij, zie de mens. Het is niet de geest waar hij rondgezweven heeft. En als je in Hebreeën 1 en andere plekken gaat, dan zie je, hij is goed. Hoe werkt het? Als een kind het misschien zou vragen. John Deere, nee? Jullie weten wat ik bedoel. Kun jullie nog mij John Deere herinneren? Ik ben te dom het te begrijpen. Maar God zegt het is zo. En ik geloof dit, want de Bijbel zegt het en de Bijbel is waar. Heel belangrijk is ook voor een kind dan. Hij kwam als een kind, als een baby. Kan je het denken? God in de hemel, wauw, geweldig. Hij leeft daar voor eeuwig. En hij wil ons redden. En hij wordt de baby. En hoe oud ben jij? 8 jaar oud? Weet je, Jezus was zo oud als jij. 8 jaar oud. Dus hij is 8 jaar oud. Hij weet wat het is om gepest te worden. Hij weet precies alles wat jij meemaakt, want hij was mens als jij. Wie is onder 33 jaar oud? De Heer Jezus weet precies wat het is om jouw ouderdom of jouw leeftijd te zijn.
Want hij was zo oud. En ik denk de eerste 33 jaar geeft jou genoeg om precies te weten hoe de mensen zijn. En om honger te hebben, en verdriet, en pijn, en gekwetst te worden. Je hebt alles meegemaakt. Hij heeft het meegemaakt. Maar hij was zonder zonde. Dat is te belangrijk. Geen zonde. Oei, dit is voor mij altijd. Kan je denken, huishouding, Nazareth, Maria, Jozef, allemaal daar bezig. En het lijkt alsof hij minimaal 5 tot 7 broers en zusters gehad heeft. En één heilige tussen hen. Als je praat van eng. Luister, wij gaan opruimen. Wil jullie alsjeblieft de bestek daar op de of op tafel zetten? Wij gaan eten. Ja goed mama, daar gaat Jezus. Niet, ik heb geen zin. Hij doet het. Als hij niet 100% gehoorzaam was tot aan het einde, maar dan vooral toen hij gedoopt werd en de vader gezegd, dus mijn geliefde zoon, toen werd hij gepresenteerd zoals in het Oude Testament de offerlam. Geen gebrek. Luister nou. Jij bent nu gereed voor de laatste 3 jaar waar jij de offer gaat brengen. Hij is een zonderloze, gebrekloze offer geweest. Maar zijn werk. God is rechtvaardig, hij moet ons zonde straffen. Nou,